alles in het belang van de club. Dat is mooi gezegd. Jos Verveen, gemeenteraadslid in Rotterdam namens D66. Kritisch volger van de stadionplannen al jaren. Je eerste reactie op wat je zojuist hebt gehoord? Ja, ik vind het een verademing. Als je het vergelijkt met hoe dat vorig jaar ging, waar toch alles in de geslotenheid gebeurde. Je kreeg er maar geen grip op. Het waren totaal andere bedragen. En ja, ze zaten met elkaar in een tunnel en het moest per se op Varkhoord. En het was de enige optie. En nu heb ik toch het gevoel dat veel meer in die openheid de verschillende plannen de revue hebben gepasseerd. En ja, ze nu ook vrij open die presentatie geven. En, dus ik heb een beetje het idee dat iedereen een beetje geland is. Op onze Facebookpagina van Rijnmond en op Twitter, hashtag Nieuwe Kuip, komen veel vragen en reacties binnen. Eén daarvan is 200 miljoen euro. Dat is wel duur voor een nieuwe jas. Ja, de vorige keer ging het totaal met stichtingskosten om 400 miljoen. Toen moest het stadion ook eens een keer verplaatst worden. Dus kwam er nog een keer, ik ben uitgegaan van 100 miljoen aan infrastructurele kosten erbij voor de gemeente Rotterdam. Er moest ook nog nieuwe grond aangekocht worden. En wat er dan met de oude Kuip zou gebeuren, ja, daar wilden we het eigenlijk maar niet over hebben met z'n allen. Maar ja, daar kon je natuurlijk ook eigenlijk al uitrekenen dat dat aan extra kosten zou leiden. Dus in vergelijking met het vorige verhaal is het ook in financieel opzicht een vader meer. Maar blijft natuurlijk gewoon wel veel geld. Beide plannen hebben geen gemeentegarantie nodig. Kan je dus ook met beide plannen leven? Nou ja, kijk, als er geen gemeentegarantie nodig is, dan gaan we er gewoon helemaal niet over als gemeente. Dus dan moet ik ook als gemeenteraadslid gewoon gepaste afstand houden. Want dan is het gewoon een particulier initiatief. Maar ik hoorde al tussen twee komma's door. Precies, heeft het wel over dat hij de gemeente gaat benaderen voor een bijdrage. Ja, zeker. Dat heb ik ook gehoord. Dus ik ben zeer benieuwd. Ja, wij staan altijd op standpunt van, we zijn in essentie niet van het subsidiëren van een commerciële aangelegenheid. Dat is toch ook in deze tijd, maar daar is iedereen toch ook steeds kritischer op. Geldt ook voor Europa. Maar als er dan al een bijdrage wordt gevraagd, ja, dan vinden we ook dat je als club de stad iets terug moet geven. Diezelfde maatschappij iets terug moet geven. Het gaat toch om belastinggeld. En dat moet dan meer zijn dan voetbal en een popconcert. En dan gaat het echt om het maatschappelijk rendement, zeg maar, in termen van onderwijs, werkgelegenheid, de breedte sport enzovoort. Maar een ander belangrijke pot. Dat is het standpunt van D66. Dat kan je zeggen hoe het in de raad leeft? Er wordt een nieuwe raad nu gevormd. Is het draagvlak? Ja, wat ik een beetje in een nieuwe raad proef, is ze zeggen niet bevoorbaat. We zeggen niet bijvoorbeeld nee, maar we zijn wel heel kritisch op een gemeentelijke bijdrage. En waar vooral wordt gekeken, is een andere kostenpost. En daar praat iedereen altijd vrij makkelijk overheen. Dat werd net ook even genoemd. Dat zijn gewoon de kosten van de infrastructuur. Want vorige keer, toen het ging over de verplaatsing van het stadion naar Varkhoord, ja, er stond er ergens op papier 36 miljoen infrastructurele kosten. Maar ja, ik had al met een paar mensen naar gekeken. Dacht, dat wordt volgens mij 100 miljoen. Dan kan je wel heel makkelijk zeggen 36 miljoen. Maar dat gebeurt natuurlijk vaker. Hè? We zetten gewoon een bedrag neer. We beginnen gewoon en doen we de ogen dicht. En dan zien we wel waar we eindigen. God zegen de greep. En dan hebben we het in ieder geval opgestart. Dus ik ben wel heel nieuwsgierig. Want die infrastructurele kosten, ook voor dit plan, die moet de gemeente gewoon out of pocket betalen. Als tenminste die vraag bij de gemeente komt. Maar die infrastructuur ligt er toch grotendeels al? De tram rijdt er al, de trein rijdt er al, het stadion wordt niet verplaatst. Dus wat dat betreft is dat toch veel beperkter? Daar ga ik wel vanuit dat het beperkt is. Maar we willen toch een vrij nauwkeurige berekening hebben. Ik vind ook dat die infrastructuur veel meer als logisch ding op het bordje van de gemeente ligt. Maar de gemeente moet wel aan de voorkant weten waar het over gaat. En als je stadion gaat uitbreiden, ja, dan ga ik ook vanuit dat je meer capaciteit nodig hebt waar het gaat om de parkeerplaatsen en de infrastructuur rondom het stadion. Dus dat willen we wel echt aan de voorkant precies weten. Dat we ook op dat punt gewoon goed weten waar we aan de voorkant namens de Rotterdamse belastingbetaler aan toe zijn. Twee winnaars, BAM en Red de Kuip. Laten we met Red de Kuip beginnen. De eerste versie werd weggehoond als amateuristisch. Dit is geloof ik de zevende versie. Je ziet nu wat beelden daarvan. Maar volgens mij is de laatste versie er zelfs eentje met een dak. Ja. Ja, ik heb het begrepen. Ja, ik weet natuurlijk niet precies waar gisteren over besloten is en wat precies waar dan nu de persconferentie over gaat. Wat zeg maar de allerlaatste tekeningen zijn. Maar dat gaan we ongetwijfeld na vandaag in alle stukken gaan we krijgen. Wij hebben nooit onze voorkeur uitgesproken van zou het wel of niet Red de Kuip moeten zijn. We hebben altijd naar één plan gekeken. Dat was het HNS-plan met die 165 miljoen, met die verplaatsing, waar geen tekeningen van waren, waar nauwelijks de betrokkenheid van was van verschillende partijen. Maar u zwengelde het wel aan natuurlijk, hè? Nou ja, wat Red de Kuip goed heeft gedaan, is dat zij die discussie aangezwengeld hebben en waar inderdaad de Feyenoord-directie altijd heeft gezegd het is gewoon geen optie, ja, is het deze heren toch gelukt. En natuurlijk heeft dat ook in het politieke proces een rol gespeeld. Ze hebben in ieder geval twijfel gezaaid dat misschien toch renovatie toch een optie is. En dat blijkt nu wel. Dus ik feliciteer ze van harte. Niet alleen Je zegt toch gelukt, maar ze zijn van 110 miljoen uiteindelijk ook bij 200 miljoen terechtgekomen.
Ja, zeker. Zij zaten misschien aan wat aan de optimistische kant en hebben dat naar boven moeten bijstellen. Dat werd gedurende het proces ook al helder. We moeten niet vergeten dat er ook een andere partij was met Volker Wessels, die helemaal aan de andere kant zat qua bedrag. Alles bij elkaar 400 miljoen. Nog even los van de infrastructuur en dat soort bedragen. Maar ook denk ik dat ook dat goed is geweest. Want dat betekent dat we nu in ieder geval gewoon de reële plaatjes op tafel hebben liggen. Tenminste, dat is het beeld wat ik nu krijg. En dat we aan de voorkant wel gewoon een goede beslissing kunnen nemen van ja, waar we het dan precies over hebben. En dan de tweede winnaar, voorlopige winnaar. Niet Volker Wessels, maar de combinatie BAM-Siemens. Ja, ik ben voor BAM eigenlijk ook wel blij. Want ze waren natuurlijk tweede geworden. En ik heb begrepen dat ze nooit met hun plannen naar buiten mochten. En op zich begrijp ik wel van ja, dat die optie Volker Wessels kleefde natuurlijk toch heel erg aan het oorspronkelijke plan. Nou, dat hebben ze natuurlijk moeten loslaten. Maar ja, hun geloofwaardigheid heeft natuurlijk toch wel een tik gehad. Omdat ze natuurlijk toch dat hele verhaal op die manier zo, ik wil niet zeggen rukzichtloos, maar het kwam wel enigszins in de buurt. Ik bedoel, er was Feyenoord en er was het college van BMW voor Rotterdam net zo verantwoordelijk voor. Laat ik dat ook gewoon zeggen. Maar ja, dat lag natuurlijk wel een plaatje waarvoor een heleboel mensen zoiets hadden van ja, hoe kan je dat in deze tijd op deze manier op het bordje van die belastingbetaler leggen? Je blijft terugvallen op Volker Wessels in de vergelijking bij elke vraag die ik over de huidige plannenmakers stel, maar toch, ja. BAM heeft het op de eigen website over een verdubbeling van het spelersbudget. Wim van Sluis zegt nu ook, ja, 10 of 20 miljoen vind ik wel een aardig verschil. Maar hoe reëel is dat om dat nu zomaar uit te spreken, terwijl de doorberekening er nog niet is? Nee, dat moet je sowieso altijd voorzichtig in zijn. Ja, maar het wordt wel gezegd. Ja, zeker. En ik vind dat we met z'n allen een nuchterheid moeten hebben om daar gewoon heel kritisch naar te kijken. Kijk, door alle partijen is er gezegd van een nieuw stadion ga je beter voetballen. Want dat was eigenlijk de stelling. Dat is natuurlijk sowieso een suggestie waar je heel voorzichtig mee moet omgaan. Want volgens mij kan je dan beter in spelers investeren. Want volgens mij ga je daar beter van voetballen. Dus dat hebben we gekscherend wel eens in de gemeenteraad gezegd. Dan zullen ze anders gewoon een budget geven voor een paar hele goede spelers erbij. Maar iedereen ziet wel dat er iets moet gebeuren. Je moet dat soort verbanden moet je toch wel een beetje met de korreltjes zout nemen. Het belangrijker is dat ze gewoon commercieel eruit halen wat eruit te halen valt. Ook voor de huidige Kuip geldt, want die opmerkingen zijn ook gemaakt, dat er commercieel nu al ook al veel meer uit te halen is. Dus we lossen het niet alleen op met een nieuw stadion. De organisatie zelf moet er ook flink meer aan trekken dan ze nu al doen. Aan het eind van de persconferentie is er dan toch ineens iets uit de hoge hoed bij Van Sluis. Dan zegt hij ja, als de twee plannen doorberekend zijn en uiteindelijk levert dat niet het gewenste resultaat op, dan volgt er misschien nog een andere optie. Hoe reëel acht je dat? Ja, nou ja, op zich vind ik het goed dat hij die opmerking maakt. Want ik begrijp dat ze nu, ze zullen er al een beetje naar gekeken hebben, maar dat ze nu goed naar die financieringsconstructies gaan kijken. En ik weet dat ze ook al met de gemeente Rotterdam hebben gesproken. Dus er zal ook de komende weken inderdaad met de gemeente Rotterdam en de mogelijk toekomstige collegepartner gesproken worden over mogelijke bijdragen, infrastructuur en misschien nog iets anders. Dus ik snap wel dat hij slag om de arm houdt. Want het kan technisch misschien ook zijn dat die gemeente zegt van ja jongens, in deze tijd even niet. Het is natuurlijk, ik acht het niet waarschijnlijk, want ik vind wel echt dat er nu iets moet gebeuren. Het is nu de derde keer dat de plannen op tafel liggen. Ik vind dat ze het goed aangepakt hebben en het wordt wel eens tijd dat een klap opgegeven wordt. Even nu niet het D66 standpunt, maar je eigen mening. De Kuip blijft dus gedeeltelijk staan, geen nieuwbouw. Hoera of jammer? Ja, ik denk dat iedereen wel deelt die vaker in dat stadion is. Het is voor mij wel langer geleden dat ik er wat vaker rondliep. Maar ik heb toch wel, er waren ook supporters die zeiden het moet echt nieuwbouw zijn, want dat is goed voor de club. Dat was natuurlijk ook de frame die neer werd gelegd. Maar ik ben nooit zo'n voorstander van heel snel weer iets bestaans, wat toch een monument is, afbreken en dan maar weer wat nieuws voor in de plaats zetten. Ik vind dat Rotterdam af en toe daar te kort door de bocht gaat. Dus ik ben heel blij dat het erop lijkt dat het gelukt is dat toch in ieder geval een gedeelte van die Kuip volledig of gedeeltelijk, of een klein of groot gedeelte, dat zal er nog blijken, ja, dat het behouden kan blijven. En ik denk dat heel veel mensen dat wel delen, want het is toch wel, ja, het is toch gewoon iets bijzonders. Het is echt een heel bijzonder stadion. Straks praat ik verder met je. We gaan even terug naar de Kuip, want daar staat Dennis van Eersel. Dennis van Eersel, die heeft iemand bij zich die waarschijnlijk heel blij is. Ja, Erwin, ik...